is uitgesloten. Denk je aan blijven. Dat is de vraag. We doen virtual dus met de Yamaha en de LCR frame en allemaal combinaties van een frame en een motorblok LCR Yamaha vooraan voor de hond aangegeven. Lissingen van Pekka daar achteraan en dan komen ze voor de eerste keer door de GT-chicane heen.